Volgend jaar gaat Liemde en omstreken weer lopen voor een goed doel. En ook in deze aflevering gaan we het hebben over robots. Welkom in Dommeland Live. Bij mij aan tafel Tasja Beulens, Harry van der Loo en Margot Brands. Welkom. Dankjewel. Nou, we zien het al. Jullie zijn allebei van de robots, van de RoboCup. De RoboCup. Ja. Vertel eens over. Wij organiseren dit jaar de RoboCup. En wie is bij? Ja, onder andere Harry en ik, ja. Maar de TU Eindhoven doet dat dit jaar in Eindhoven. Dat is elk jaar in een ander land en het is het wereldkampioenschap robotica. Ja, en jullie zijn al kampioen of zo? Wij zijn op dit moment regerend wereldkampioen in robotvoetbal. En we hebben ook nog een zorgrobot, hè, want het is niet alleen maar voetbalrobots. Een zorgrobot die ook zijn dingetje doet van... Tech United is eigenlijk het team van de Technische Universiteit Eindhoven. En in die twee competities doen we mee. En de voetbalrobots zijn wereldkampioen. En de zorgrobots zijn een jaar geleden wereldkampioen geworden. Die hebben vorig jaar helaas in de finale verloren. Ja, en hoe ben jij verzeild geraakt bij de RoboCup? Ja, ik ben bezig bij Tech United. Daar ben ik betrokken bij het team in het office. En daarbij vroeg Harry... Ja, allemaal Engels. Jij bent jong, allemaal Engelse woorden, ik snap het. Jij bent betrokken in het office, wat betekent dat? Oh, sorry. Nee, maar gerust. Ik regel... En dan moet ik allemaal weer vertalen en zo. Ik regel van alles om het studententeam heen. Zoals demonstraties, dingen met het studententeam zelf. Het zijn vooral studenten dus, die robots maken en besturen? Ja, vooral studenten, maar we hebben al een team en dat bestaat sinds 2005... En dus waren destijds waren dat promovendi afstudeerders, maar er zijn er nog die het nog steeds leuk vinden, die nog in het team zitten, die inmiddels bij Philips werken, bij ASML werken, die daar functies hebben die best wel goed zijn, maar die het nog steeds leuk vinden om in robots te werken. Dus sinds 2005 zijn we mee bezig. En ja, het team staat uit veel nieuwe studenten natuurlijk, die nieuwe dingen kunnen proberen op onze testen op onze robots natuurlijk. He, want ja, al de technieken die komen eraan, he, je moet toch tellen, ja, je hoort tegenwoordig heel veel het woord artificial intelligence, wat natuurlijk AI, ook wel heel, ja, heel algemeen is. He, ja, daar zijn we natuurlijk ook mee bezig. He, we willen eigenlijk, nou bijvoorbeeld een voorbeeldje, we hebben nou een gele bal die we moeten herkennen, dus het is een voetbal en die is geel, he, maar wij willen eigenlijk elke voetbal willen wij herkennen. Dus we maken een hoop foto's van verschillende voetballen. En dan gooien we daar het neuraal netwerk in en die zegt dan dit is ook een voetbal. Neuraal netwerk? Ja, dat is gewoon ingangen, uitgangen en dat neuraal netwerk is wel een grijs gebeuren. Dat weten we ook niet allemaal wat er gebeurt. Het zijn allemaal lijntjes die aan elkaar worden gekoppeld en er gaat iets in, er komt iets uit. En ja, dat is eigenlijk een stuk artificial intelligence. Even terug naar de wedstrijd, want het is best wel een wereld gebeuren, toch? Zeker. De competitie bedoel jij? Ja. Ja, het is gewoon 3000 deelnemers. Wij verwachten iets van 50.000, 60.000 bezoekers. En het is 16.000 vierkante meter. Dus we gaan het Gennepenpark in Eindhoven. Daar heb je Fontes Sport Hogeschool. Heb je daar. Je hebt het Indoor Sportcentrum. En daarachter ligt het voetbalveld waar we een paviljoen op zetten van 90 bij 70. Dus het is best... Ja, wat is jouw functie? Wat doe je precies? Binnen de RoboCup dan organiseer ik het Science Festival. Nou zijn de competities natuurlijk super leuk om naar te kijken. Maar daarnaast hebben we nog meer leukere dingen waar kinderen en ouders naartoe kunnen om kennis te maken met robotica. Ja. Zoals workshops, demonstraties, experimenten en presentaties van allerlei mensen die hele leuke praatjes houden. Jij hoor ik wel, ja. nee, we hebben een stukje van de robots die voetballen. Ja. Ga even naar kijken. Want vertel eens, wat zie ik nu? Nou, hier zie je de finale 2013. En hier stonden wij een stukje beleving dat ik eigenlijk wil laten zien. Hè, hoe mensen het robotvoetbal beleven. En we stonden de eerste helft stonden we achter met 2-1. En we scoren 5 minuten voor de fluitsignaal schieten we 2-2. En dan zie je gewoon 6000 mensen juichen, hè, als het ware, voor robots. Hè, en het is toch niet meer als boutjes en moertjes en bitjes en baitjes. Ja, maar eigenlijk net hetzelfde als FIFA. Er zijn ook wedstrijden van. Ja, maar wij speelden 2 keer een kwartier. Dit was ook in Nederland of niet?
Nou, dit was in Nederland, 2013. Maar 2013, dat is 11 jaar geleden en het gaat allemaal zo snel. Dit is toch weer hopeloos ouderwets, of niet? Dit ziet er al ouderwets uit. Je hebt nou steeds meer. Kijk, eerst had je heel veel effies voetbal. Hè, er stonden een hoop robots bij elkaar en in het midden lag ergens die bal. Hè, maar nu zie je steeds meer dat we ruimte gaan zoeken op het veld. Hè, dieptepases, breedtepases. Ja, het wordt steeds meer voetbal. Ja. En de keeper die... elke persoon heeft dan een robot. Nee. Iedereen heeft een robot om te besturen. Nee, dat vind ik een heel goede vraag. Ja, ik kom maar gewoon. Eindelijk. Want wij zetten gewoon 5 robots op een veld en we doen zelf de handjes op de rug en kijken hoe ze voetballen. Dus compleet helemaal zelfstandig. Serieus? Ja. Autonoom heet dat. Ja, autonoom. Ik dacht ook dat ze van een afstandje dacht je ook. Ik dacht aan het filmpje. Nee, echt. Dat is ook het idee. Het idee is eigenlijk een robot die zich voorbeweegt, communiceert met en reageert op een steeds veranderende omgeving. En of je nou een voetbalrobot hebt, of je hebt een zorgrobot, of je hebt een rijdende auto. Eigenlijk is het principe allemaal hetzelfde. Hè? Ja. Je moet eigenlijk elke keer anticiperen op de omgeving die je hebt. He, dus, maar de zorgrobot die staat langs de kant en als er iemand geblesseerd is, dan komt de zorgrobot die kant. Die doet bijvoorbeeld dingen in de huishoudelijke sfeer. He, die pakt iets uit de koelkast. Bier? Bijvoorbeeld. He, ik heb het hem nog niet geleerd. Maar die doet eigenlijk verschillende dingen. Taken, restaurant challenge bijvoorbeeld. En ook binnen een bedrijf. Als je dan daar rondrijdt, dan zegt hij van, hé, jouw gezicht... Dat ken ik niet. Wat kom jij hier doen? He, gewoon een soort bewakingfunctie. Okay. Dat zijn eigenlijk die zorgrobots. En dan heb je ook nog de rescue robots. He, die zijn toen ingesteld in Japan. Bij die kernramp. Want die kun je mooi binnenrijden. Die kun je mooi rond laten kijken. Die kun je mooi, dan hoef je geen mensen te doen. He, dat zijn natuurlijk heel mooie toepassingen. Ja. Waar wij eigenlijk wereldwijd dan werken. En het unieke van RoboCup is dat al de teams die meedoen, die delen de kennis met elkaar. Ja. He, we willen eigenlijk gewoon de robotica op een hoger platform brengen. Dat er binnen nauw en afzienbare tijd een robot op het schap staat die mensen langer thuis kan houden. Die mensen kan helpen in de huishouding. Ja. Tegen vereenzaming. We zijn zo weer een half uur verder, maar kunnen robots ook lang lopen? Zolang als er als batterij vol is, dan kunnen ze lopen en roelen. Want in Liemde gaan we iets doen. Dus we kunnen wat robots meelopen. Wie zal het zeggen? Ja, mooi toch? Dat zou leuk zijn. Ja. Ja. Je hebt tegenwoordig van die unieke tree en er zijn al lopende robots. Dus wie weet dat we daar iets mee kunnen regelen. Niks trekker, wellicht. Ja. Toch? Ja. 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 Ja, we gaan weer lopen. Ja. Ja, volgend jaar, 2025. Is 10 jaar geleden dat we samen Loop voor Hoop in Liemde hebben gehad. Was leuk. Ja, was leuk. En we hebben mensen heel veel energie van gekregen. En ook gewoon het stilstaan met het feit van... Hè, we hebben allemaal mensen om ons heen die helaas met de ziekte te maken hebben. Dus wij dachten, we gaan het nog een keer proberen in Liemde... om weer zo'n heel mooi groot festijn neer te zetten. Ja. Dat we heel veel mensen naar Liemde kunnen halen. En daar heel veel mensen mee kunnen doen. Jong en oud. Eigenlijk heel laagdrempelig. En dan natuurlijk ook natuurlijk wat geld genereren en dan voor het goede doel. Ja, want vorige keer was het 150.000 euro. Ja, iets meer, hè? 161. Dat bedoel ik, 161.000 euro opgehaald. Ja. Maar als het dan 10 jaar geleden zo succesvol was, waarom heet het nu dan anders? Waarom niet samen deel 2? Ja, we willen geen kopieergedrag natuurlijk vertonen. Dan denken we moeten weer iets anders neerzetten. Je gaat het dan vergelijken, dat willen we niet. Het was toen een groot succes. Dat willen we nu ook weer laten gebeuren, maar op een ander moment, op een andere manier. En Samenloop voor Hoop bestaat niet meer onder het KWF. Dus we hebben bedacht... Dat moet je uitleggen, snap ik niet. Ja, dat snap ik niet. De aanleiding van corona hebben hun zelf eigenlijk bedacht van ja, we stoppen hiermee. Je kon natuurlijk ook niet lopen, hè, met de corona. En hun hebben het daarna niet meer opgepikt. Dus je ziet wel dat dorpen zelf iets anders gaan creëren. Dus wij hebben ook gedacht, weer met de oude garde, kunnen we niet nog een keer in Liemd zo'n mooi festijn neerzetten voor het goede doel. En we hebben daar zelf een heel mooi slogan aan gehangen, namelijk samen tegen kanker. Ja, want het, wat jij zei, je wordt niet meer gesteund door het kankerfonds? Of? Jawel, maar samen Loop voor Hoop, dat bestaat niet meer. Dat was vroeger een initiatief van het KWF en werd ook geholpen inderdaad. Oh, okay. En dan kon je t-shirts krijgen en je kreeg daar een persoon toegewezen die je daarin ondersteunde. Maar dat bestaat dus niet meer. Oké, het was een landelijk initiatief eigenlijk samen. Precies, Okay. Ja. Nou snap ik het pas.
Nou, dat is fijn. Ja. En we gaan van 8 tot 8 lopen. Dus van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds. Maar er wordt ook gefietst en we hebben ook iets voor jeugd en voor ouderen. En hoe dat er precies uit gaat zien, dat weten we nog niet. Want we hebben natuurlijk nog ook de tijd, hè, om daar zo over na te denken. En om hele mooie dingen neer te zetten. Ik weet wel nog hoe het eruit zag, want daar hebben we kunnen we nog een stukje van laten zien. Oh, top. 2015. Ja, ook dat, hè? Ja, ja. Ja, waarom? Ja, mooi. Toch fantastisch. Dat is veel geld. Heel veel en nog meer ook later is nog wat extra binnenkomen. Ja, binnenkomen, ja. Ja. Dus. Maar het gaat niet zozeer om het geld. Natuurlijk is dat super belangrijk, hè, dat we nog verder onderzoek kunnen uitzetten. Maar het is ook echt om weer samen met z'n allen iets te doen. Hè. Dus er is denk ik ook heel erg behoefte aan na de corona. Dat mensen weer met z'n allen dingen oppakken, enthousiast worden, energie ervan krijgen. En dat we dan weer kunnen zeggen, nou, we hebben het weer een mooie dag gehad. Want hoeveel mensen hebben hier nou al meegelopen? Zou ik zo niet kunnen zeggen. Heel veel. Maar het wordt nog geen nachtactiviteit dan? Nee. Nee? Nee. Oké. Okay. Want nee. Ik weet wel, dat was toen van, s'nachts zijn we heel de nacht gelopen toen. Ja dat klopt. Ja. En waarom niet meer s'nachts? Nee, nou, we willen een ander evenement neerzetten. Ja, dat kan ook. En we willen daarna van 8 tot 8 en om 8 uur willen we eigenlijk een muziekfestijn neerzetten. Dus ook het leven vieren. He, van kom op met z'n allen lekker. Ja. He, want het is natuurlijk ook belangrijk om daar stil bij te blijven bestaan. En de lopers komen van heinde en verre? Ja, daar hopen we dan. Ja, daar gaan we ons wel hard voor maken. En we willen een moment van, bezinning klinkt misschien heel zwaar, maar ook wel een moment dat we even stilstaan bij het feit van dat we mensen verloren hebben aan de ziekte of mensen die de ziekte nu bij zich dragen. Oh. En dat we ook wel even... Want je ziet nou mensen inderdaad in het rijtje die inderdaad door die ziekte ons hebben ontvallen. Hè? Ja, dat die we niet meer... Zie gewoon nou, toevallig zag ik er een paar, die toen dachten te overleefd hebben. Maar ja, goed. Ja, dat klopt. Interessant. Dus daar willen we ook wel gewoon stilstaan, want het is ook belangrijk, denk ik, om daar aandacht aan te besteden. Ja, en hoe maak je nou kenbaar aan de buitenwereld van, kom allemaal naar Liemden, ga lekker met ons samen meelopen? Ja, we hebben inderdaad de oude garde opgetrommeld, maar dan blijkt ook wel dat we echt ouder zijn geworden. Dus we hebben jeugd nodig voor de social media. Dus er zijn nu al 30 mensen bezig met allerlei dingen, onder andere communiceren. Allemaal jeugd die daarin zit in het team en die gaan Facebook, Instagram en zijn allemaal druk bezig. Dus om dus bekendheid te krijgen. En ik denk ook dat het goed is dat jeugd nu mee gaan denken, want die hebben andere behoeftes en andere ideeën. Ja. Lekkere frisse winter door en dan denk ik, ja, er komt weer een heel mooi festijn tevoorschijn. Ja, heb jij nog leuke ideeën voor hen? Nou ja, TU Eindhoven meenemen dan. Ja. Nou, wie weet. Jullie zijn van harte welkom. Ja, toch? Ja, tuurlijk. Leuk. Ja, sowieso een mooie activiteit, Margot. Het is, ik heb het 10 jaar geleden dus ook meegemaakt en het was gewoon één groot feest, maar ook inderdaad even bezinning van, dit gebeurt er en zo samen in het leven. Dat is wel ook wel heel mooi. Ja. En dan zeggen we altijd, Liemde, hè, waar een klein dorp groot in kan zijn, maar het is toch iedere keer hetzelfde met Liemde? Ja. Gebeuren toch dingen, ja. Ja, maar het hoeft niet anders te zijn als het goed gaat, hè? Nee, maar ik denk dat ook het voordeel van Liemde is dat het een heel rijk verenigingsleven heeft en altijd gehad. En daar is heel veel uit voortgevloeid en dan zie je nou elke keer, zie je toch
Hè, weer dezelfde mensen die op gaan staan en die gewoon meehelpen. Ja. Ik noem maar een link naar ons toernooi toe. Ik heb 20 vrijwilligers. Hè, die komen gewoon uit Liemde. Hè, die komen gewoon een dag of vijf meehelpen. Dat ze het gewoon leuk vinden. En ja, die staan er gewoon. Ja. Dus dat is natuurlijk wel heel mooi. Ja. Maar ja, we kunnen niks zonder vrijwilligers, nee, hè? Want dan draait het op. Ja. En dan zeggen ze, ja, we hebben heel veel handjes nodig, maar van lieve lee, en dat is vaak, als het eenmaal een succesverhaal is, willen mensen er ook gewoon bij horen. Ja. Hè? En de een wordt de ander geenthousiasmeerd en dan, ja, op een gegeven moment heb je echt heel veel mensen om je heen, maar die heb je ook nodig. Wij kunnen niks zonder vrijwilligers. Ja. We hebben elkaar echt nodig. Hebben de robots in het leven geroepen. Je hebt er één bij, Harry. Oh, ik heb er zeker eentje bij. En neem gelijk voor jou afscheid. Ja. Want zometeen komt Corrie plaatsnemen. Ja. Ja, dat doen ze achter de schermen. Oh, sorry. Nou, dan gaan we krijgen, jongens. Hier op tafel komt, wat komt er te staan, Tasja? Nou, heet hij. Hoe? Nou. Nou. Heb je er wel eens van gehoord? Nee, wat betekent dat? Nou, dat is de naam van onze kleine robot. Ja, en misschien heeft hij een betekenis. Dat betekent... sterke man of zo, weet ik veel. Sterke vrouw. Wat maken we er dan vandaag sterke vrouw van? Nou, doe maar sterke vrouw dan. Dit is onze naam. Tasja. Ja, het duurt even. Oh. Sorry. Hij kan praten. Nou, is wakker geworden. Oh. Hij praat wel in het Engels, dat is makkelijk. Deze dino gaat eventjes aan de kant. Ja, wat kan nou? Ja, de grootste probleem met onze voetbalrobot, daar gaan we later op terugkijken, denk ik. Is dat onze robot nog geen benen heeft. Deze wel. Ja. Onze eigen robot nog niet. Oh, ja. Maar dit is een volgende stap naar een robot met benen. Ja, die robot zonder benen komt nou even in beeld. Die zien we hier. Ja. Ja, die heeft geen benen. Dat klopt, ja. Nee, precies. Ja. Deze wel. En in 2050 wil de RoboCup Federatie dat deze robots mensen kunnen verslaan. Ah. Ja, dat gaat niet gebeuren. Nou ja, Messi. Denk je? Nou, ik denk dat er wel iets in zit. Ho? We gaan het stellen. Gangnam Style. Dat is een voetballer dit. Ja, straks gaat hij omvallen. Oh, hij blijft staan. Soms valt hij wel eens om en raakt hij uit balans. Hij valt nu om en dan wil je graag zeggen dat je tegen de echte voetballers... Nou, ja, dat duurt nog heel erg lang, maar ja, dat zorgt er wel voor dat de mensen motiveert om sneller te innoveren. Dus deze, ja, dit doel is in 2050 is natuurlijk vergegrepen. Maar, ja, wij denken dat het kan. Maar dat betekent wel dat onze robots natuurlijk sterker moeten zijn. Ze moeten groter zijn. Ze moeten natuurlijk net zo groot zijn als mensen eigenlijk. En ze moeten 2 keer 45 minuten op gras moeten kunnen voetballen. Ja. Ja, dat kan nu nog niet, want we spelen 2 keer 15. Zwalbers kunnen ze die ook? Nou, misschien later wel. Dat, als zij dat nu kunnen, dan kunnen wij dat. Ja, precies. Ja. Maar deze voetbalrobot, nou, hij kan een beetje voetballen. Kan heel hard schoppen eigenlijk. Daar heb ik een balletje voor nodig en die gaat Harry nu naar mij gooien. Ik hoop dat ik hem kan pakken. Ja, dat kan je wel. Ja, nou, die kan echt ontzettend goed voetballen. Ja, moet je even hier toch... Ik ga hier daar staan? Ja, dat denk ik. Sorry. Nou, kan supergoed voetballen. Dit is natuurlijk de eerste stap naar een robot met benen die kan voetballen. En dat gaan we even laten zien. Show me the red ball when you're ready. We moeten eventjes de rode bal laten zien. Nou, dit is de bal. Ziet hij hem? Hij is hem aan het zoeken. Denkt hij, hé, een bal. Hij heeft er een beetje. I couldn't see a red ball. Play with me again once you prepare the ball. We gaan het nog één keer proberen. Iets hoger, ja, misschien. Hij is nou een beetje tijd aan het rekken. Ja. Ik denk dat je nou voor staat met één. Ja, nee, ja, dat is ook heel slim. Zo zal het zijn, ja. Je hebt chance. Ja, maar hij is lief. Hij is heel lief. Ja, hij is heel lief. Hij knipoogde. Serieus? Oh, we gaan een ander balletje proberen. Grensoverschrijdend gedrag noemen we dat. Precies. Krijg je daar weer, hè? Ja. Oké, we gaan even een kleiner balletje proberen. Misschien dat nou die wel wilt zien. Hier zo nou. Ja, praat er ook gewoon tegen, hè? Kijk, hij kijkt me ook de hele tijd zo. Show me the red ball when you're ready. Good. Before starting, I need to measure the ball. Hold it between my hands.
Ja, de echte voetballers zullen hem ook even vasthouden voor zijn benen. Ja, we moeten even kijken even hoe groot voeten. Die is. Let's go! Hij gaat nu de bal neerleggen. Zo. En nu moeten jullie allemaal even heel goed opletten, want dat gaat echt hartstikke snel. Let op. Let op, let op. Keihard gaat hij. Bam! Oh. Wauw. Nou, dat is wel een applausje waard, toch? Ja. Ik denk dat hij al van DVG kan winnen. Grapje mensen, grapje, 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 grapje. Nou, dit is natuurlijk een stap dichterbij naar een robot met benen. We zijn er natuurlijk nog lang niet, maar het is superleuk om een mooi doel te hebben en daar naartoe te werken. Net zoals dat jullie een mooi doel hebben, hebben wij net iets anders. Ik zeg nou, bedankt. Ja, dus ik ga hem even van tafel halen dan. Ja. Nou, sorry. Ondertussen is aangeschoven Corsaris en ik wil toch Harry van der Loo even bedanken voor zijn mooie woorden. Ja. En ik kom zo bij jou, maar ik wil toch even, jij zei net tegen die Noah, schattig. En dan kwam ook al een medewerker van de omroep tegen, tegen Noah, hallo. Die... Ja, hij is toch best wel lief. Ja, met zo'n stuk ijzer. Ja, een stuk dat snap plastic. Ik. Ja, dat snap ik. Maar ja, uiteindelijk is het wel beter als een robot ook een beetje emotie heeft, toch? Maar die heeft toch nul emotie? Je kan wel doen alsof. Ja. Ja. Hij straalt het uit. Hij straalt het uit en dat is voor heel veel mensen heel belangrijk. In de zorg bijvoorbeeld. Zeker. Mensen alleen zijn. Ja, de oplossing. Ja, precies. Ja. En de robot gaat natuurlijk de zorg niet helemaal overnemen, maar ze kunnen wel echt een handje helpen. Ja. Zeker. Ja. Over een handje helpen gesproken. Ja, naar Cor. Ik kom een handje helpen. Jij komt een handje helpen bij... Wat? Margot heeft dat helemaal niet nodig hoor, maar... Nou, wel. De organisatie. Wat komt er allemaal kijken bij het organiseren van evenementen? Ja, er komt veel bij. Ik moet zeggen, Margot is initiatief nemen voor Samen Tegen Kanker. Heeft het in het begin van dit jaar afgetrapt samen met Michel Michielsen. En jullie hebben eigenlijk in 2 maanden tijd, denk ik, al een eerste groep bij elkaar gekregen. Ja. Daarna ben ik er ook bij gevraagd. Ik ben onder andere voorzitter van ondernemersvereniging in Linden. Michel is dat vroeger ook geweest, dus die heeft misschien gedacht, nou, daar kan ik ook goed mee werken. En toen is ook de organisatievorm gezet, dus we hebben een centraal coördinatieteam met 6 mensen. Daaromheen zitten 10 teams die de activiteiten gaan organiseren en ondersteuning gaan geven. En ondersteuning, dan is dat horeca, entertainment, financiën. Logistiek wordt een heel belangrijk team om het allemaal te organiseren en af te stemmen binnen het dorp. Hè, want het wordt lokaal in het dorp georganiseerd. Dus 10 teams aan het werk. En we zitten nog in de beginfase, hè, want het is precies over een jaar. Ja, het jaar is snel erbij al. Ja, het jaar gaat snel. En ik ben ook heel blij dat we ook nu al begonnen zijn. Dus we gaan volgende maand in juni gaan we de eerste conceptideeën uitwerken met al die teams en de voorstellen beoordelen en bespreken. En dan over de vakantie wordt dat uitgewerkt in detail. Dan in september, oktober moet het eigenlijk vorm hebben gekregen en gedefinieerd zijn. En dan gaan we in de laatste maanden, gaat het echt aan de implementatie beginnen. Het is een maandje geleden ongeveer naar buiten gebracht. Hoe zijn de reacties? Ja, die zijn eigenlijk geweldig goed. Hè? Ja, En dat uitzicht ook, denk ik, in het feit dat we... Ik zei net, we hebben 10 teams, maar het zijn nu al zo'n 30 mensen aan het werk. En je merkt ook dat als je dit voorstelt en je probeert mensen erbij te krijgen, dat die doen het ook gewoon. Dus die willen direct ermee werken. 10 teams, snap ik niet zo goed. Nou, wat ik zei, hè, we hebben 3-4 teams die de activiteiten organiseren. En we hebben... Ja. Ondersteunende teams. Ja. Hè, dus een financiële team, logistiek team, et cetera. Die dus ondersteuning moeten gaan geven om het evenement ook echt daadwerkelijk te implementeren. Ja. En de andere activerende, tenminste, die gaan dan de daginvulling bedenken. Dus we hebben een groep die doet wandel, iets met fietsen. Ja. Maar ook jeugd vinden we belangrijk en wil ook iets voor ouderen doen. Dus die gaan daar zich over buigen. En het moet straks allemaal natuurlijk in elkaar passen. Ja. Dus iedereen kan wel iets heel leuks bedenken, maar we moeten er wel voor zorgen. En dat doen wij dan ook wel weer als coördinerend team. Het moet straks wel passen. Mooi puzzelstukjes moeten het worden. Ja. Dus uiteindelijk wordt het nog wel... Daarnaast we willen het ook netjes en professioneel doen, dus we hebben ook een stichting opgericht. Stichting Samen Tegen Kanker, die is net
deze week bij de notaris en de Kamer van Koophandel geregistreerd. Dus ook financieel wordt het allemaal heel netjes en professioneel afgewerkt. Ja. Met de statuten die daarbij horen. Ja. Ja, en hoor je dan iets van de KWF? Van nou, leuk dat jullie dat weer doen? Of? Er is contact geweest met de KWF in het begin, maar daar komt eigenlijk heel weinig support. Dus die laten het toch een beetje aan ons over om het invulling te geven. Maar voelen jullie dat als desinteresse? Of? Nou ja, hun structuur is blijkbaar ook veranderd. Ja. Hè? Dus ik denk dat het nog te vroeg is om daar iets meer over te zeggen. Ja. We zouden nog eens meer, of tenminste nog een keer contact op kunnen nemen en dan aangeven wat we neerzetten. Hè? Want er zijn natuurlijk heel veel mensen die iets organiseren voor het KWF. Tuurlijk. Maar het een of het ander, dat scheelt misschien. Ja, hè? Maar je hoeft toch alleen maar even 10 jaar terug te kijken. Want er zal toch wel iemand daar zijn die denkt, hey Linde, godverdorie, 160.000 euro op de bankrekening. Ja. We gaan eens even bellen naar Margot. Ja, nou. Leuk dat jullie het weer doen. Hebben jullie misschien iets nodig? Kunnen we iets voor jullie betekenen? Nou. Zou je toch verwachten of niet? Ja. Maar dat is niet. Nee, tot nu toe niet. Dat is niet gebeurd. Misschien dat nog komt, want met name promotiemateriaal en dat soort dingen. Dat zullen we zeker ook nog verder met ze bespreken. Maar voorlopig hebben we toch ons eigen logo, een prachtig logo neergezet. Ja. Dus we moeten toch eigenlijk heel veel dingen zelf nu oppakken en organiseren. Ja, dan kun je een tipje van de sluier oplichten wat we allemaal voor evenementen krijgen. Zal vast ook iets bijzonders bij zijn. Nou ja, wat ik zeg, we gaan sowieso wandelen, omdat het heel laagdrempelig is voor iedereen. Iedereen kan eraan meedoen. Er wordt iets met fietsen gedaan. Dus niet alleen in Liemden, maar ook in de omliggende dorpen kunnen daar aanhaken. En we willen specifiek iets voor de jeugd doen. Dus een jeugdfestijn. En daarnaast voor de ouderen. Het is ook een belangrijke doelgroep. We hebben natuurlijk ook heel veel ouderen. En het is natuurlijk belangrijk dat die ook meelopen. Ja. En mee kunnen doen. Of met een andere activiteit. Ik denk dan aan een afsluitend concert van een artiest of zo. Ja, dat doen we daarna. Van 8 tot 8 is het dus de activiteit. En daarna gaan we dus iets een muziekfestijn neerzetten. Ja, maar ik bedoel met knallen eruit eigenlijk. Dus met een echte artiest, ik noem maar iets. Oh, wie weet, hè? Dat zou zomaar kunnen. Maar dat kunnen we nu nog niet zeggen. Nee. Nee, dat moet ik nog even afvragen. Klinkt echt als een best groot evenement. Ja, wordt een groot evenement. Hoeveel mensen verwachten jullie of wat is het doel? Ja, dat is moeilijk te zeggen hoeveel mensen dat we verwachten. Ah, dat zullen er duizenden worden, denk ik. Ja. Dat mag je wel verwachten. Ja. Dus. Het is misschien ook nog wel interessant om even naar het logo, om daar even iets meer over te vertellen. Ja, want we laten het logo even zien. Ja, jullie laten het logo zien. Maar je hebt het ook bij, zie ik. Ik heb het ook bij en vorige keer hadden we natuurlijk Samenloop voor Hoop, dat was allemaal inderdaad hetzelfde. Hè? Allemaal dezelfde teksten en de lettertypen. Nu hebben we aan iemand gevraagd, Maartje Brands, om een mooi logo te ontwerpen. Dat heeft ze gedaan en daar heeft ze ook uitleg bij gegeven. Ze heeft namelijk de kleuren specifiek gekozen. En die staan ook ergens voor dan. Bijvoorbeeld oranje staat voor enthousiasme, voor geluk, voor creativiteit. Maar ook vastberadenheid, succes en aanmoediging en stimulatie. Ja. En dan roze, zorgzaamheid en medeleven. Dus dat past helemaal in de dag. Paars is met de knipoog naar Samenloop voor Hoop. Hè? Want er was al heel veel dingen paars. En die heeft ze in 3 verschillende tinten paars gedaan. Omdat we uitgaan van 3 grote activiteiten op die dag. Dus daarom heeft ze die eigenlijk 3 verschillende tinten paars gemaakt. Ja. Ja. Mooi, hè? Ja, welke activiteit bedoel je? Ja, dan het wandelen, het fietsen. En, dus, en het jeugdactiviteit. Ja. Ja, precies, ja. Ik zat te denken, samen tegen kanker. Dat is zo'n hard woord, kanker. Maar tegenwoordig, ja. Ja. We hebben er ook over gedacht, is het niet te hard of zo? Nee, er is over nagedacht. En we hebben juist gezegd, ja, laten we het ook noemen wat het is. Gewoon, dat is waar we tegen, waar we samen tegen kanker opkomen en waarom we het ook doen. Waar we het mag gezegd worden, denk ik. Ja, mag gezegd worden. Het is voor iedereen dan ook duidelijk dat we daarvoor gaan. Ja. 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 10 jaar geleden, ik zit te denken, wat was nou een van de meest memorabele momenten dat je dacht van... Ik was er niet bij in die tijd, dus Margot, dat... Ja, er zijn natuurlijk heel veel mooie momenten, maar ik kan me nog wel heel goed herinneren ook de afsluiting. Hè? Dan kwamen die strandballen naar voren. Maar voordat die strandballen kwamen, stonden daar duizenden mensen. Wij stonden op het podium en was zo aandoenlijk. De basisschool had voor elke loper een bloem gemaakt, een papieren bloem. En iedereen liep, en dan moet je je voorstellen, duizenden mensen met een papieren bloem. Ja, dat is gewoon een kippenvelmoment. Dan sta je op dat podium en dan denk je,
Ja, het is gewoon fantastisch. Heel mooi dat dan ja, iedereen iets van een ander uitdraagt. En dan iedereen is gefocust. En dan ga jij het bedrag, of tenminste met z'n allen dan, het bedrag bekendmaken. Ja, dat is kippenvel. Ja. Dat is fantastisch. Ja. Nou, we hopen dus ook weer op heel veel kippenvel bij de volgende editie. Ja, dat zou heel mooi zijn. Ja. Gaan we ervoor, hè? En we gaan ook zeker een moment van bezinning inbouwen. Op een moment in de dag dat ook zoveel mogelijk deelnemers daarbij kunnen zijn. En dan wordt toch ook even stilstaan bij het leed dat veel mensen en families hebben ten gevolge van kanker. En daar even heel specifieke aandacht aan besteden. Ja. Dus dat wordt ook ingebouwd. Ik denk dat dat ook wel een belangrijk moment is op die dag. Ja, zeker. Naast de activiteiten die we hebben. Ja. En verder toch ook het leven vieren, dus ook feestelijk afsluiten. Dus het wordt een combinatie van, ja, van die facetten. Ja. Het voordeel van een robot, en dat klinkt heel hard misschien, maar die wordt nooit ziek. Ja, dat is wel een voordeel. Dat zou mooi zijn voor de mensen. Ja, dat klopt. Ja, die kunnen heel veel gaan overnemen om ja, dat leed een beetje te verminderen. Voor misschien oudere mensen, mensen in de zorg, omdat er een hele hoge druk is in de zorg. Ja. Hoe zie je de toekomst? Hoe ik als we nou 50 jaar verder kijken? Hoe ik de toekomst zie is dat... Wat robots betreft. Ja, ik denk dat robotica heel groot gaat worden. Je zegt robotica, hè? Ja, want het is een alles wat heel robots breed, te maken heeft. Heel breed natuurlijk. Ja, heel breed, ja. Dat kan in de zorg zijn, dat kunnen voetbalrobots zijn, dat kan in de industrie zijn. Ja. Voor mij, ik vind de zorg heel erg belangrijk. Want jij werkt in de zorg ook? Of mijn studie gaat in de richting van de zorg, okay. Zeker. Ja, ik denk dat de robots nooit alles gaan overnemen. Nou, industrie is dat heel anders, maar bijvoorbeeld in de zorg werk je veel met patiënten. En dat mensencontact is super belangrijk. Dus een robot zal nooit de arts overnemen. En waarom is zorg voor jou zo belangrijk? Dat is iets heel persoonlijks. Want ik wil gewoon heel graag iets bijdragen. En dat is ook uiteindelijk het doel van de Robocup Federatie. Mensen denken soms van ja, robotvoetbal dat gaat geen mensenleven redden, weet je wel. Maar uiteindelijk, die innovatie wat er gebeurt bij die robotvoetbal, iets wat de hele wereld kan inzetten, de hele wereld motiveert om beter te doen, die informatie kunnen we één op één gebruiken in de zorgrobot. Dus uiteindelijk doen we een heel leuk spelletje, ja. Het is leuk om naar te kijken, ja. Maar het trekt wel heel veel mensen. Ja. Ja. En op die manier kan je toch sneller innoveren. Ik zeg een standje. Hartstikke interessant. Ja. Je bent van harte welkom. Ja. We hebben ook een grote jongen bij zich gedaan. Ja, we hebben ook een hele grote jongen. Heeft hij ook een naam of niet? Hij heet Spot. Spot? Ja. Spot? Kom er maar in, Spotty. Spot komt eraan. Spot komt eraan. Ja, wat kan ik vertellen over Spot? Wat kun je vertellen over Spot? Spot heeft ook benen en we wilden eigenlijk met Spot gaan voetballen. Net zoals wat ik net had verteld met Nao, willen we natuurlijk naar een robot met benen. Nou kan Spot helaas niet voetballen, omdat hij de bal als een object ziet. Dus die raakt hij niet aan. Dus dat maakt het best wel moeilijk. Ja, om dan te gaan voetballen natuurlijk. Maar hij is wel heel leuk voor de entertainment. Dan kan hij altijd nog trainer worden, of niet? Ja, coaches don't play, hè? Coach. Ja, en hoeveel teams zijn er nou in heel de wereld die tegen elkaar spelen op niveau? Ontzettend veel teams. Elk jaar is het weer anders. Ik weet niet precies hoeveel teams er dit jaar weer mee gaan doen. Maar bijvoorbeeld China die kon door corona niet deelnemen de afgelopen paar jaar. Omdat zij een visa moesten krijgen en dat is niet gelukt. Maar China is wel een van de grootste concurrenten heerlijk. Van ons. Ja. En die komen deze zomer wel... kijken, of nou ja, niet kijken, meedoen. En dan gaan we zien wat zij hebben bedacht in de afgelopen jaar. Dus dat is super spannend. Ja. Dat is voor jullie ook spannend. Ja. Maar is ook een beetje hart tegen hart. Echt fanatiek van... Heel fanatiek. Serieus? Ja, zeker. Het is heel anders dan een voetbalwedstrijd natuurlijk. Maar door de week van de Robocup heen is iedereen de hele tijd aan het programmeren. Maar ik kan me voorstellen, zijn ze aan het roepen, schiet... Ze zijn allemaal aan het juichen, maar vooral heel in gespannen aan het kijken of hun robot wel gaat werken. Want soms dan, net voor de wedstrijd, dan verander je iets. Maar als je één knopje verandert, dan verandert het misschien iets anders in de code. Dus het is altijd heel spannend. Er is iemand in het team die naar buiten moet en die gaat gewoon niet kijken naar de robot in zijn eigen goal schiet?
Dat doet hij in principe niet, ja. Maar dat kan natuurlijk per ongeluk gebeuren als hij tegen een andere robot aan. Dan kun je ook niet op afstand de tegenstander... Nee, dat mag niet. We mag mogen niet. Nergens aan zitten. Dat weet toch niemand? Ja, nou, iedereen is best wel lief, hoor. Maar Giel, want jij zei straks, hè, we zei jij van dat ook informatie wordt gedeeld. Ja. Hè? Maar er is ook dan zo'n week voor, of niet? Want dadelijk komt China en die doen hun... Die weten precies wat wij hebben gedaan vorig jaar. Want dat heet dus open source. En na het toernooi, dus niet voor het toernooi, maar na het toernooi deelt iedereen zijn informatie weer. Oh, na het toernooi. Oh, dus je hebt geen geheim voor elkaar? Dus nee, precies. Nou, dan hoef je ook niet twee keer het wiel uit te vinden. Ja, super. Dus, is er ook één softwareprogramma? Één software Dan platform? Mag iedereen zelf kiezen. Nee. Oké. Okay. Dat denk ik wel. Stofzuiger. Okay. Ik val stofzuiger. Die groene lichtjes, die doen het hem. Spot. Komt eraan. Kun je er iets over vertellen? Ja, zeker. Robocup. Hij maakt een beetje veel lawaai. Ik kan hem ook aaien. Hé, hey, jongen. Is het jongen of een meisje? Een het, denk een ik. Een het. Hallo. Ja. Je wilt er ook genderneutraal. Genderneutraal. Zoals we deze tijden zeggen. Ja. Hij gaat nou buigen, hand geven. Hallo. Ja, dit is een Spot. Ja. En met Spot wilden we dus eigenlijk gaan voetballen. Alleen ziet Spot de bal als een object. Dus dat is een klein probleempje. Maar hij is wel heel erg leuk voor de entertainment. Ja. Is Spot nou duur? Hij is niet Spot goedkoop, nee. Dat is een goeie. Oh, hij gaat op de camera af. Ja, en in principe loopt hij dus nergens tegenaan. Dus als je hem bedient en je richt hem naar de tafel toe, dan gaat hij daar niet tegenaan lopen. Maar ik kan bijvoorbeeld mijn glas water opzetten en zeg, nou breng dit water maar naar... Dat zou kunnen, maar dat lijkt me niet handig. Maak die kortsluiting mee. Ja. We doen er wel bitterballen mee rondbrengen met de kerstborrel. Ja, nee, dus daarom is die heel erg handig. Toekomst, pizza courier of zo. Ja, precies. Ja. Ja, nee. Ja, tegenwoordig wordt die wel gebruikt voor iets belangrijkere doeleinden. Bitterballen. Zoals bijvoorbeeld puin zoeken in oorlogsgebieden. Ja, tuurlijk. Ja. Dus op die manier kan die heel erg handig zijn, zodat mensen dat dus niet hoeven te doen. Ja. Ja, het is natuurlijk de toekomst. Ja, dat is zeker de toekomst. En in ons geval doen we er niet heel veel mee, behalve de leuke trucjes. Ja. maar ja, het is ook weer een stap dichterbij naar innovatie binnen robotica. Ja, mooi is dat. Ja. Heel mooi. Leuk. Nou, hij is nog even bezig. Leuk. Maar wij gaan afsluiten. Ja. Ik wens jou heel veel succes. Wanneer is het? Dankjewel. De Robocup is van 17 juli tot en met 21 juli in Gennepenparken in Eindhoven. En hoeveel gaan jullie worden? Eerste natuurlijk. Wereldkampioen. Ja, natuurlijk. Jullie wens ik ook succes. Ja, dankjewel. En dat het weer maar een mooi evenement mag worden. Ja, heel veel succes. Daar gaan we aan werken. Merci. Ja, gaan we doen. En dan dank ik iedereen voor het kijken. En tot de volgende keer.